Hier ook die elektrische deelfietsen, dat zijn dropzones, die zijn gewoonweg overal hier. 10 kilometer doorrijden op de Brandsevoerlaan. En dan aan de rechterkant hier alle lijnbussen. En dan de gewone deelfietsen nog. Zo.
Zo, even een korte pauze. En ik ga terug verder op mijn route. Hier heb je ook markeringen Zwijndrecht 2,7, Burt Hopboken naar links hier.
naar rechts naar de grote baan, de N70. Blijf 1 kilometer doorrijden op de N70. Over 200 meter, ga bij de rotonde rechtdoor om op de grote baan, de N70 te blijven.
Kasteeldreef. Sla rechtsaf naar de Kasteeldreef. Over 400 meter, sla linksaf. Sla linksaf. Over 300 meter, sla rechtsaf naar de IJzerhand. Sla rechtsaf naar de IJzerhand en flauwe bocht naar links naar de Glazenleeuwstraat. Flauwe bocht naar links naar de Glazenleeuwstraat. Over 800 meter, weg vervolgen naar de Zillebeek.
1,5 kilometer op de Klein Laarstraat.
Kluizendijkstraat. Zo, en dus hier terug de fietssnelweg. Over 400 meter neem op de rotonde de derde afslag naar de Rijnakkerweg. Over 150 meter sla linksaf naar de Kluizendijkstraat. Sla linksaf naar de Kluizendijkstraat. Over 200 meter neem op de rotonde de derde afslag naar de Rijnakkerweg. Zo, de fietssnelweg. Er waren werken deze ochtend, dus ik ga eens even zien als ik hier door kan of niet. Even nog kijken naar de camera. Ja. Prima.
Ja. Er is nog een omleiding, dus ze zijn nog bezig met de baan af te werken. Ja, daar verder. Oh, dat is een lastige hoek hier. Ja, ik kan eindelijk over.
Zo, de grensovergang. Welkom in Nederland. Zo'n korte pauze. Zo, mijn pauze achter de rug. Ik ga nu terug verder. Kapellebrug.
Welkom in Hulst. Terug vol met volk. Ja, momenteel bijna 1:30.